Es is een heel mooi dorpje. En het ligt helemaal in het groen. Kleine stukjes bos liggen eromheen. Een heleboel weilanden. En het is gewoon prachtig groen. Dat groen gaan we bekijken. En het groen waarmee we gaan beginnen, dat is eigenlijk geen bosgebied, maar het is een watergebied, de Essenstroom. De Essenstroom is een riviertje van ongeveer 7 kilometer lang. Ze wordt pal ten oosten van Oosterwijk gevormd uit de voorste stroom en de achterste stroom. Neemt iets verderop de Roosep en nog even verder de Kleine Aa mee. Dit stroomt zo door Es en het mondt bij Halder uit in de Dommel. Het riviertje werd in 1965 gekanaliseerd. Veel meanders en kolken die als wateropvang dienst deden, werden toen gedempt. Op dit moment wordt er hard gewerkt om het riviertje weer te laten meanderen en te zorgen voor wateropvang. We staan hier voor Plan de Ruiting. In 2006 is Plan de Ruiting gerealiseerd als eerste deelproject van de Essenstroom. Het initiatief hiervoor werd destijds genomen door de familie van de Zanden. Zij hebben 12 hectare van hun eigendom om laten vormen van landbouwgebied tot natuurgebied. Hierbij heeft Waterschap de Dommel de kans gekregen om een aantal van haar doelstellingen voor het project Essenstroom te realiseren. Zo werden 400 meter van de oude beekloop opengegraven, is er een poel aangelegd en plaatsgemaakt voor nieuwe flora en fauna. Tevens dient 9 hectare van de oppervlakte voor opvang van water bij hoge waterstanden. Het project heeft destijds aardig in de belangstelling gestaan. Zo kwam op 25 april 2007 zijn de Koninklijke Hoogheid Prins Willem-Alexander een bezoekje brengen aan het Plan de Ruiting. Op dit moment zijn de buurtbewoners uit het gebied de Ruiting aan het onderzoeken hoe zij, net als familie van de Zanden, hun wensen kunnen verweven met de plannen van het waterschap. Er wordt gedacht aan het aanleggen van nog meer poelen, bijbehorende beplanting, opengraven van meer van de oude beekloop en het creëren van extra opvang van water bij hoge waterstanden. Een gedeelte van de Essenstroom is voorzien van een mooie rietkraag en het is zeker in trek bij rietzangers zoals de karakiet. Tja, en zoals een oud maar wijs gezegwijze heeft gezegd, karakiet, je hoort me wel, maar je ziet me niet. Een bijzondere watervogel, de fuut, bekend omdat hij zo lang kan duiken en onder water kan blijven om eten te zoeken of als hij op de vlucht is. Hij is mooi vanwege zijn donkere oorpluimen. Het geeft hem een heel karakteristiek figuurtje op het water. Zo, deze zit ook al zo stil, net als die fuut. Een libel? Nee, het is een weidebeekjuffertje.
Tja, zo hebben we al van alles gezien en we gaan rustig aan verder richting Haren langs de Essenstroom. Tja, op het water lopen, dat kan deze schaatsenrijder. Hij heeft zijn naam overigens gekregen door de manier waarop dat hij zich voortbeweegt over het water. Want dat lijkt namelijk wat op schaatsen. En dit is het schrijvertje, ook wel draaikever genoemd. Nou ja, kijk maar even, dan word je er helemaal draaierig van. Nee, dit zijn geen vakantieopnames van Egypte. Deze nijlgans die kun je gewoon op de Essenstroom tegenkomen. Alsof de fut door zijn mooie kleuren zo al niet genoeg opvalt. Doe eens gek, laat je jong op je rug zitten. We gaan verder en we naderen zo langzaamaan de weg tussen Haren en Boksel. En we zien op de achtergrond de bomen, de bossen van Campina. Ja, de meeste vogels die vliegen meteen weg, zo gauw als ze de camera zien. Maar deze gele kwikstaart die moest wellicht even uitrusten. En deze zwaan die onder de brug is met de nieuwe verbinding tussen Haren en Boksel. Komt een einde aan onze wandeling langs de Essenstroom. We hebben nog wel wat mooie bloemetjes voor u op een rijtje gezet. Daar kunt u zo meteen op nog gaan kijken. We hopen dat u het leuk vond, want Ess is in het groen. En de openheid van het gebied bij de Essenstroom biedt een prachtig gezicht bij de zonsondergang.
Nee, dit zijn geen Photoshop modelletjes. Dit zijn gewoon simpele foto's met een simpel fototoestel. Wel door de jaren heen, maar we wouden ze toch graag laten zien aan het einde van dit stukje over de Essenstroom.